Armand Sunder, woordvoerder van de Raad van Vakcentrales in Suriname, RAFACSUR, zegt in een gesprek met de redactie dat er niet veel uit de bus is gekomen na het laatste gesprek met de president. De vakbondsleider merkt op dat er meer geluisterd is naar de zaken die de president en de aanwezige ministers hebben aangehaald als het gaat om de fiscale maatregelen die op agenda van de regering staan, maar pijnlijk zijn voor het volk. We hebben aangegeven dat er geen rek is bij de mensen om deze, met name de Rokomans, om deze maatregelen, laten we zeggen, nog wat in te doen zijn op hun al afgenomen koopkracht. En we hebben gezegd dus dat de regering met een pakket van kerende maatregelen moet komen. En vandaag praten we verder met de president en zijn ministers. Sunder merkt op dat de president heeft aangegeven waarom de aangekondigde maatregelen genomen moeten worden. De vakbondsman heeft gesteld dat RAFACSUR het staatshoofd heeft meegedeeld dat zijn maatregelen niet doorgevoerd kunnen worden zonder flankerend beleid. De RAFACSUR-topper merkt op dat uit het gesprek van vanavond zal blijken als de regering bereid is mee te werken met de voorstellen van de vakbonden. Ja. En dan verwachten wij dus dat de regering komt met een pakket maatregelen in het kader van flankerend beleid. Indien zij deze maatregelen wil doorvoeren. Kijk, de regering heeft is commitments aangegaan met een derde partij. En op basis daarvan wil zij deze maatregelen doorvoeren. Omdat wij de regering dus ook hebben gezegd dus dat deze maatregelen gaan leiden tot een herstructureren van de overheidsfinanciën, maar niet van de economie. Omdat wat het belangrijkste zou zijn, is dus dat de particuliere sectoren worden gefaciliteerd, zodat zij meer kunnen produceren, meer import kunnen vervangen en dat er meer geëxporteerd wordt. Sunder zegt dat deze punten de basis zijn voor de herstructurering. Hij noemt de maatregelen die de regering heeft aangekondigd scheef gegroeide verhoudingen die teruggebracht moeten worden tot normale proporties. Hij stelt dat de scheefgroei in jaren is gebeurd en niet binnen een jaar rechtgetrokken kunnen worden.